broodje roos of zoeterbrood in mijn linkerhand. De afstandsbediening, dus zijn beste werk ik op alleen dat de batterij nog wel even werkt. Yeah, yeah. Het leek wel 100 jaar geleden dat ik hoe een stegen kwam, maar nu mis ik de warmte van hoe arm ik ga maar lopen. Een stukje met de hand en kijk ik straks naar Hart van Nederland, het vervolg van James Bond. Denk je nog nooit meer eens aan mij? Denk je nog nooit meer hoe of het met me gaat? Heb je uw zaken dan zo weer op de rit? En ben ik de enige die hier zo zit? Zit niet zitten, hier zo alleen, ik heb ook al geknoeid op mijn linkerbeen. De dagen gaan voorbij als ik hier zo zit, want voordat ik het weet heb ik ook al een kunstgebied. Denk je nog nooit meer eens aan mij? Denk je nog nooit meer hoe of het met me gaat? Dan zo weer op de rit en ben ik de enige die hier zo zit. Oh, die hier zo zit. Yeah, die hier zo zit. Yeah. Misschien ben ik een klootzak eerste klas en moet ik als de sotemieter, als de bliksem aan de bak, niet blijven zitten hier op die bank, anders raak ik straks ook nog aan de drank. Denk je nog nooit meer eens aan mij? Denk je nog nooit meer hoe of het met me gaat? Zaken dan zo weer op de rit en ben ik de enige die hier zo zit. Oh, die hier zo zit. Hier zo zit. Ik zit hier alleen op de bank.